In Nederland hebben kinderen en jongeren het recht om onderwijs te volgen. Allemaal. En ook jij. En ook als je hier extra hulp bij nodig hebt. Misschien omdat je dyslexie, ADHD of autisme hebt. Of een fysieke of andere beperking. Het maakt niet uit wat de reden is. Of op welke school je zit. Als je extra hulp nodig hebt, moet je die ook krijgen. En dat heet passend onderwijs. Het is belangrijk dat jij en je ouders met jouw school praten over wat je nodig hebt. Het gaat om jouw toekomst. En daar mag jij dus over meepraten en meebeslissen. Het is daarom handig dat je weet hoe passend onderwijs in Nederland geregeld is en wat jij eraan hebt. Hoe kan de school mij helpen? Wat is een ontwikkelingsperspectief? Hoe gaat het examen in het voortgezet speciaal onderwijs? In deze brochure vind je antwoorden op de meest gestelde vragen over passend onderwijs op de middelbare school en het voortgezet speciaal onderwijs. Wat handig, hè? En wil je uitleg over welke hulp jouw school te bieden heeft? Vraag het gerust aan je mentor of neem contact op met het ouder- en jeugdsteunpunt in jouw regio. Dus, laat je informeren en helpen en praat mee. Het is jouw toekomst.